le personnel et les délégués se sentent volés. Pour nous, c'est un vol. C'est un vol. We doen allemaal heel graag onze job, maar we zien die eindigen nu natuurlijk, omdat er geen toekomst wordt geboden voor macro en wel voor metro, zoals we allemaal horen. Hè. Mensen weten niet wat ze moeten doen. Ga ik aan de werk zoeken nu? Moet ik wachten? Doe ik toch goed aan van bij die nieuwe werkgever te tekenen? Ik weet ook niet welke raad ik die mensen moet geven. Dat is iets, wij kunnen ook niet in die glazen bol kijken. Il y a eu les belles années et depuis maintenant facilement une bonne dizaine d'années, Macro se porte beaucoup moins bien en Belgique. Il a payé la note déjà en 2014 et en 2016 avec 2 procédures Renault à la clé. Ça a été le personnel de Macro Belgique. Au départ, Macro, on vendait ça comme une place sûre. Voilà, on rentrait chez Macro, ben, on était pratiquement sûr de faire carrière. Et plus on avançait dans les années, et plus c'est devenu difficile, la concurrence, les travaux près du magasin. Op den duur staat er daar en je bent de woordvoerder voor het personeel. Mensen rekenen daarop, maar in de loop der jaren ging dat nog dat het rustig was. We hebben nog iets kunnen opbouwen met de directie steeds van dat het wel ging, maar op den duur was dat echt de hel. On a eu de la part du management pas mal de changements au niveau direction générale, avec une instabilité, n'ayons pas peur des mots, une instabilité du management qui s'est installée aussi au fur et à mesure que le chiffre s'est dégradé en Belgique. On a quand même connu 4 directeurs généraux successifs, que je ne nommerai pas, mais qui ont pour moi pris le trait en marche trop tard. En het is anders gelopen. Er is een hele omweg gemaakt door de nationale directie om er eigenlijk op uit te komen dat er dan misschien nog stukken van de winkel zouden overgenomen worden en dat in anders de rest, zo hebben ze dat ook gezegd tegen het personeel, en de rest gaat gewoon naar het faillissement en naar de werkloosheid. Die overnames, ja, daar wordt inderdaad heel veel op gespeculeerd. Sommige mensen willen dat nog, maar dat zijn er heel weinig. De meesten zeggen van, laat het gewoon stoppen, dat ik terug mijn leven kan oppakken, nieuw werk kan gaan zoeken of iets anders kan gaan doen, want wij hebben een heel oud personeelsbestand. Want 75% van ons personeelsbestand is 45 plus. Les gens se projettent déjà dans le futur, ils sont résignés. Pour eux, beaucoup s'absentent, beaucoup suivent déjà des formations pour essayer de rebondir. D'autres, c'est carrément la déprime. On assiste à beaucoup de pleurs. Enfin, c'est difficile à vivre au quotidien. Alleenstaande is verschrikkelijk, want die hebben hun familie en hun sociaal leven in Macro. Die komen dagelijks werken en dat is hun leven. Zij eten bij ons op Macro, we gaan eten samen in de kantine met de collega's. Je hebt ook nog alleenstaande moeders of alleenstaande vaders met kinderen. Die mensen moeten nu al de eindjes omheen knopen financieel. Dus wat gaat dat dan worden? Dat je naar de werkloosheid moet. Mensen hebben iets opgebouwd, een routine in hun leven, werk, privé, tezamen, en dat valt allemaal in duigen. Allee, het is de manier waarop. Ze hadden dat op een heel andere manier kunnen doen als ze van ons afwouden. Met ons gewoon uit te betalen, de anciëniteit. En wel, oké, het ging ook hard zijn dat het eindig was, maar dan hadden we toch tenminste iets voor de toekomst. Dan konden we op ons gemak uitkijken naar een andere job. Maar nu, voor al die jaren inzet, hebben we uiteindelijk niets. Maintenant, ici, il est clair que dans la situation actuelle qui est là, avec Macro qui se trouve au bord du gouffre, et l'instabilité présente qui est dans tous les sièges de Belgique, en effet, les travailleurs sont un petit peu désabusés, il y a de l'amertume, il y a de l'anxiété, bien sûr aussi du stress, un stress qui est quand même permanent. Se lever tous les matins ne sachant pas
comment ça va tourner ici dans les semaines ou les mois qui arrivent, bien, nous ne sommes pas des machines, nous sommes des êtres humains et automatiquement, ce n'est pas évident. En tant que délégué, pour essayer de canaliser et de recevoir toutes les informations, mais aussi les demandes des travailleurs et de pouvoir y répondre, alors que, à l'heure actuelle, au travers de la procédure de la PRJ judiciaire qui nous occupe, on n'a pas de boule de cristal, quoi. Donc on attend tout en formulant des remarques et en essayant d'être le plus présent possible, que ce soit lors des conseils d'entreprise régionaux ou bien alors en tant que membre délégué effectif ou suppléant vis-à-vis des instances. Is weinig empathie van onze directie momenteel. Dat is wel iets nu aan het verbeteren, omdat ze wel beseften welke situatie we terechtkomen. Maar het is altijd over continuïteit en intentie. En dat zijn twee woorden dat ik begin te haten. Continuïteit van het bedrijf. We kunnen nu wel een continuïteit van een bedrijf staande houden als er geen zekerheid is voor de toekomst. Maar toch verwachten ze nu continuïteit en flexibiliteit van het personeel om nu nog een keer overal ingezet te worden waar dat het gaat nodig zijn. On a senti qu'il y avait quelque chose en préparation, on entendait des bruits de couloir comme quoi la direction générale travaillait sur comment éliminer du personnel à moindre coût, sans devoir trop dépenser. Et bien voilà, en 2022 on y est. Ils ont trouvé, avec probablement un montage financier, certainement un montage financier, et par ce biais-là, ils auront toute facilité pour éliminer du personnel et ne pas devoir payer les préavis. Begrijp dat niet. Als ze iets nog willen doen voor het personeel, dan zou dat toch het minste zijn dat ze kunnen doen. En is een loongarantie bieden. Want nu zijn er heel veel bang dat ze op het einde van de maand de centen niet gaan krijgen. En ondertussen wel de maand gewerkt hebben voor niets dan het.